Het verschilt één woordje, maar toch maakt het een wereld van verschil. Westland en het Westland. Hoe zit dat ook alweer? Eerst even een stukje geschiedenis. Tot 1250 was hier nog niet zoveel. Vooral veel zand en watergeulen. En dan ontstaan er dorpjes. Waren die inwoners dan al gelijk Westlanders? Nou, nee. De naam Westland komt, voor zover we weten, uit 1573. De eerste die ermee kwam is het Hoogheemraadschap van Delfland. Dat is de organisatie die ervoor zorgt dat we genoeg schoon water hebben en dat we goed beschermd zijn tegen het water. Delfland gebruikte de naam Westland voor, drie keer raden, de streek in het westen van haar gebied. En die streek, ons Westland dus, werd later bekend vanwege zijn kassen, druiven en natuurlijk tomaten. In de afgelopen 100 jaar is Westland stukje bij beetje gekrompen. Hoek van Holland hoorde bij 's-Gravenzande, maar ging naar Rotterdam. Loosduinen was vroeger ook Westland, maar dat ging naar Den Haag. En een groot deel van Wateringen ging 25 jaar geleden ook naar Den Haag. Maar wat is er dan overgebleven? Als je praat over het Westland, heb je het over de streek boven de Nieuwe Waterweg, ingeklemd tussen Hoek van Holland, Delft en Den Haag. Daarbij horen de gemeenten Westland en Midden-Delfland, die allebei in 2004 zijn ontstaan. Heb je het over Westland, dan gaat het net ergens anders over. Dan praat je dus over de gemeente, niet de streek. Zonder Midden-Delfland dus. Heb jij nou ook zo'n onderwerp dat om uitleg vraagt? DM ons. Joep!